Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat er extra geld gaat naar het CMC. Dat was een van de meest opvallende punten in de speech die de gouverneur gisteren heeft uitgesproken bij de opening van het nieuwe parlementaire jaar. De gouverneur spreekt dan de plannen uit van de regering PISAS. En wat betreft het CMC gaat er in de komende jaren tussen 2025 en 2028 een bedrag van in totaal 253 miljoen gulden naar het CMC. Dit extra budget is bedoeld om de zorgkwaliteit te waarborgen en de financiële gezondheid van het ziekenhuis te verbeteren. Het geld is verdeeld over verschillende posten en de minister van Financiën heeft ook een schema meegestuurd waarop te zien is welk jaar voor welke posten het geld allemaal naar het CMC gaat. Op die manier is het volgens de minister belangrijk dat het CMC voor de komende jaren in ieder geval weet wat voor geld het gaat krijgen en dat moet zorgen voor minder problemen. Sylvania lanceert video's en u zag het net al in het vorige item. De minister van Financiën en tevens minister van Gezondheid, Natuur en Milieu. Hij is momenteel ook voor een bepaalde tijd verantwoordelijk voor het ministerie van SOAW. Javier Sylvania heeft 2 video's uitgebracht. Het zijn korte, duidelijke video's die gaan over een specifiek thema. U zag net de video over het geld naar het CMC, waarin hij zich richtte tot de broeders en zusters van het ziekenhuis. Ook heeft hij een video opgenomen over het illegaal dumpen van afval en dat daartegen gestreden moet worden door de overheid, maar ook vanuit de bevolking. Het zijn korte, goed opgenomen video's die in ieder geval zijn beleid duidelijker moeten maken bij de bevolking. Het kabinet heeft nog veel plannen, dat kan geconcludeerd worden uit de opening van het parlementaire jaar gisteren. Er zijn heel veel punten naar voren gebracht. We hebben gisteren natuurlijk in Extra Journaal al enkele punten genoemd. Maar de punten die nog niet de aandacht hebben gekregen gaat onder meer over het feit dat er wordt gewerkt aan een nieuw theater. Er moet een modern nationaal theater komen dat de culturele scene van Curaçao zal verrijken. Dat werd gezegd. Ook in het kader van ontwikkeling en welzijn is naar voren gebracht dat de regering dieper onderzoek zal gaan doen naar illegale arbeid door buitenlandse werknemers. Het digitale loket zal voortaan in het Spaans, Papiaments en Engels vertaald worden. Dus niet alleen in het Nederlands, maar 4 talen. En ook wordt er gewerkt aan het belang van de mensen die in de gevangenis zitten. De balans tussen repressie en resocialisatie. De mensen zitten daar opgesloten, maar er moet wel gewerkt worden dat de mensen in de gevangenis daadwerkelijk terugkeren in de maatschappij en dan op een eerlijke manier hun brood kunnen verdienen. Dat zijn enkele van de plannen die gisteren ook nog genoemd werden. Zoektocht naar een nieuw onderkomen voor douane. Het douanegebouw op de Handelskade is niet in goede staat en gisteren werd bekend dat er zal worden gezocht naar een nieuw onderkomen. De vakbonden betreuren het dat er zo weinig aandacht is geweest voor de onderhoud in het gebouw en daarmee is het op sommige plaatsen, sommige afdelingen niet leefbaar meer. Men is daar mee naar de regering gestapt en nu wordt gekeken naar een nieuw onderkomen voor die specifieke douane. Niet zo lang geleden is er ook brand ontstaan en toen zijn er al sommige mensen naar de nieuwe haven verhuisd. Gerard wil onderzoek naar HAP, dat gaat over Elvin Gerard, de parlementariër voor de PNP. Tenminste, hij zal worden vervangen door Roelmilde Lamoni Cecilia in het parlement. Maar hij heeft aangegeven dat er nader onderzoek zou moeten komen naar de huisartsenpost. Deze instelling heeft gezorgd, er zijn verschillende onderzoeken naar incidenten in de huisartsenpost. Dat wordt momenteel onderzocht of de rol van de huisartsenpost daar verkeerd is geweest of van het CMC. Maar Gerard zegt, alleen al door een klein onderzoek te doen, lijken er dingen naar boven te komen die structureel niet goed zijn bij de huisartsenpost. Dus het is voor belangrijk om dat nader te onderzoeken, voordat meteen wordt gezegd, dit is niet goed of dat is niet goed. Nader onderzoek is nodig, aldus Gerard.
Stationsschip onderschept drugs in eerste week. Nou, we hebben het allemaal gezien. De stationsschip Zijne Majesteit Holland. Die is vorige week maandag begonnen met haar patrouille op de Caribische Zee. En afgelopen vrijdag was het al direct raak. Er is een go-fast aangehouden. 9 opvarenden. In totaal 210 kilo cocaïne en 210 kilo marihuana. De boot wilde zich niet zomaar overgeven, dus probeerde weg te varen. Er is gericht op de motoren geschoten van de go-fast. En alleen op die manier kwam het tot stoppen. Een van de opvarenden raakte gewond en moest naar het ziekenhuis worden gebracht. De rest is overgedragen aan de Amerikaanse kustwacht. En dan Ter Linde verlaat Curaçao weer. We hebben de afgelopen maanden gezien hoe goed voorbereid het werk was om de enorme onderdelen voor het nieuwe windmolenpark bij Coral Tabak van plaats A naar B te krijgen. Dat was een heel traject. Daarvoor waren verschillende grote vrachtwagens en andere voertuigen van het bedrijf Ter Linde uit Spanje naar Curaçao gekomen. En onze fotografen van de Extra zagen gisteren dat verschillende voertuigen weer op het schip zijn geladen bij de Schippersgracht. En ze zullen nu op het schip Schippersgracht en die zullen nu weer Curaçao verlaten. Ze gaan eerst naar Aruba en daarna naar België om verdere projecten uit te voeren. Maar dankzij dit bedrijf hebben we nu dat windmolenpark. En dat moet weer leiden tot meer duurzame energie en lagere energiekosten. Dus het is goed dat ze geweest zijn. Even over naar een break. Zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. Een Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Sint Maarten, want niet zo lang geleden was er een brandbrief, mag je wel noemen, gestuurd naar het parlement van Sint Maarten, naar de regering van Sint Maarten. Die moest ervoor zorgen dat het parlement van Sint Maarten het ENJA-akkoord zou ondertekenen. Die brief die was gestuurd vanuit de centrale bank. Dat ENJA-akkoord gaat erover dat Curaçao en Sint Maarten zich een akkoord geven over het financiële plan dat ervoor moet zorgen dat de komende 30 jaar, de mensen die een pensioen hebben bij ENJA, dat pensioen ook blijven krijgen. De regering van Curaçao was akkoord gegaan, daarna ook het parlement. Op Sint Maarten moet eerst het parlement akkoord gaan en de tijd dringt volgens de centrale bank. Die heeft toen aangezegd van voor het eind van het jaar moet alles rond zijn, want anders gaat het hele plan niet door. Sterker nog, de COVID-leningen zijn eraan verbonden en als het niet doorgaat het plan, krijgt Sint Maarten aan het begin van het nieuwe jaar een hele hoge rente opgelegd voor het betalen van die COVID-leningen. Het heeft dus met allemaal zaken te maken en de minister van Financiën op Sint Maarten, Marinka Gums, heeft in 2 vergaderingen tot nu toe uitleg gegeven over de positie van Sint Maarten.
Die willen akkoord gaan met het ENJA-akkoord, maar leggen wel een paar voorwaarden op tafel. En daarbij gaat het onder meer dat ze niet willen betalen voor de operationele kosten en ook niet voor de pensioenbetaling voor de BES-eilanden en Suriname, tenminste de garantie daarvan. Dat ligt in een addendum klaar en volgens mevrouw Gums zou dat een besparing van 37 miljoen moeten opleveren voor Sint Maarten. Eerst moet het parlement nog antwoord krijgen op gestelde vragen. Dan moet worden gekeken of ze akkoord gaan. Wanneer dat gebeurt is ook nog maar de vraag. Om voor het eind van het jaar, voor het eind van deze maand, komt er een nieuw parlement. En de centrale bank wil dat alles geregeld is begin oktober. Dus het is een hele korte termijn. We houden het voor u in de gaten. Als dat addendum wordt aangenomen met die korting van 37 miljoen voor Sint Maarten, is het nog de vraag wat Curaçao daarvan gaat vinden en de centrale bank. En voor de gepensioneerden van ENJA is het dus nog gewoon even onzeker of het hele ENJA-akkoord daadwerkelijk van start gaat. Dan gaan we naar een veel luchtiger onderwerp. 60 Haagse ambtenaren, dat zijn ambtenaren die in Den Haag werken en vaak te maken hebben met koninkrijksrelaties, zijn begonnen aan een basiscursus Papiaments. De cursus wordt verzorgd door docente Helen Noord en zal 2 maanden duren. De directeur van Koninkrijksrelaties, Roald Laper, heeft erover gemeld op zijn LinkedIn-pagina. En hij vindt het erg leuk om te zien dat de ambtenaren daadwerkelijk de mooie taal Nosdushi Papiamentu willen leren. Het is een basiscursus, maar het gaat erom dat men ook open staat voor de taal die gesproken wordt op Aruba, Bonaire en Curaçao. Tot slot gaan we nog naar Mexico, want daar was sprake van een bestorming van het parlement. Daar werd namelijk gesproken over de verandering van de wet, waardoor rechters op alle niveaus verkozen moeten worden. Demonstranten zijn het daar niet mee eens. Ze drongen het Hogerhuis binnen tijdens het debat over de kwestie. Aftredend president Andrés Manuel López Obrador had hard gevochten voor de hervormingen en bekritiseerde het huidige rechtssysteem omdat het de belangen van politieke en economische elite zou dienen. Maar de betogers die vinden dat de rechterlijke macht hiermee in handen komt van mensen met heel veel geld en zij zijn tegen de verkiezing van de rechters en noemen dat een dictatuur. Tegenstanders hebben een reeks protesten gehouden en de bestorming van het de bestorming gisteren van de Hogerhuis was een van de onderdelen daarvan. Er zouden ongeveer 1600 rechters zich kandidaat moeten stellen voor verkiezingen in de komende jaren. Maar wat de manifestanten betreft is dat plan er nog niet door. Er komt een nieuwe president in Mexico, dus dit is ook een onderwerp dat nog niet helemaal rond is, maar dat we ook voor u in de gaten zullen houden. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook het allerbeste. Tot ziens. Dag.